in Venray stond voor het eerst decor voor The Lion Sings Tonight. Een ode aan het leven en de muziek, maar vooral in herinnering aan The Lion, Leo Kremers. Tijdens deze eerste editie bestegen 10 bands en soloartiesten het podium. Het is naar aanleiding van de 5e sterfdag van een hele goede muziekvriend van mij. En een vriend van heel veel andere mensen, want dat kun je wel zien omdat het hier zo druk is. Maar dat is de aanleiding en verder is het om het leven en muziek te vieren. Simpel. Leo was vader uiteraard, en echtgenoot. Bekend ook als grafisch vormgever, maar vooral ook als een soort van culturele duizendpoot die met allerlei dingen bezig was. En overal zijn mening over had. Vandaar dat ik heb hem ook wel pain in the ass genoemd. Hij was vormgever, fotograaf, dichter. Hij was eigenlijk van alles. En heel veel muziek stroomde er door zijn aderen. En muziek stroomde er ook door de stad. Stromingen als Americana en country werden volle overgave gebracht. En allemaal met één overeenkomst. In ieder geval allemaal mensen die enthousiast reageerden op mijn oproep. En die dus inderdaad hem wel kennen op een of andere manier. En vooral muzikaal. Your true colors, your true colors of you. Of The Lion Sings Tonight nog een vervolg krijgt is de vraag. Maar de reacties waren in ieder geval positief. Ik merk wel dat de respons heel hoog is en dat je ook al van mensen hoort van wat leuk dat het georganiseerd wordt. Het Venray loopt niet over van dit soort evenementjes, dus ja, wie weet.